Amstelveen, kostuumdrama film De Favoriete is genomineerd voor 10 Oscars, beste film, beste regie, Yorgos Lanthimos, beste actrice, Olivia Colman. Beste vrouwelijke bijrol, Emma Stone en Rachel Weisz, beste cinematografie, beste originele scenario, beste montage, beste kostuumdesign en beste productiedesign. De Favoriete is vanaf donderdag 7 februari te zien in Cinema Amstelveen. Het begin van de 18e eeuw, Engeland is in oorlog met Frankrijk. Desondanks beleven eenderaars en het eten van ananas hun hoogtijdagen. De broze koningin Anne, Olivia Colman, zit op de troon. Haar goede vriendin Lady Sarah, Rachel Weisz, regeert in haar plaats over het land en draagt tegelijkertijd zorg voor Anne's slechte gezondheid en haar woedeuitbarstingen. Als de nieuwe dienares Abigail, Emma Stone, arriveert, raakt Sarah onder de indruk van haar charme. Wanneer Sarah Abigail onder haar vleugels neemt, ziet Abigail een kans om weer terug te keren in de aristocratische kringen. Als oorlogspolitiek Sarah compleet in beslag neemt, ontfermt Abigail zich over de koningin. Hun ontluikende vriendschap geeft haar de mogelijkheid om haar ambities waar te maken, en daar laat ze geen vrouw, man, politiek of konijn tussenkomen. Olivia Colman won voor haar vertolking van Koningin Anne een Golden Globe in de categorie Beste Actrice, Musical of Comedy. De film won daarnaast 2 prijzen tijdens de 75ste editie van het Filmfestival van Venetië. Olivia Colman won in de categorie Best Actrice, en de film sleepte de Uri-prijs in de wacht.